Het is As Woensdag vandaag, de dag waarop katholieke carnavalsvierers traditiegetrouw een askruisje halen, als begin van de vastetijd. En een andere traditie is de popverbranding op de laatste carnavalsavond, als symbool voor het einde van carnaval. Dat gebeurde gisteravond ook in Waskupenstad in Seerenberg. En in Nieuw-Wehl, honderden liefhebbers kwamen daar samen om met een lach en een traan poppen te verbranden.